leuk dat je kijkt naar deze nieuwe vlog. Wij zijn onderweg naar een leuk weekendje weg, naar het Antelope Park, een nationaal park. We moeten zo'n 3 uurtjes rijden. Zijn we nog? Nee! Maarten dacht ik pak gewoon de off-road route. Schat, ik vind het niet een goed idee. Jij? Ze hebben dus op de route gewoon een huisje neergezet. Hi, die mensen denken ook, wat komen jullie doen in onze tuin? Bye. Sorry. We rijden dus hier langs een dorp met aardig wat huizen. En ik had echt zoiets van, hey, er leven hier toch veel mensen. En zelfs Nick en Lea zeiden van, hey, kijk, huizen. Maarten die komt nog wel eens vaker voor zijn werk langs ook zo'n dorpje, zoals hij de bush ingaat. Ze zegt, het is maar goed dat jullie even eruit gaan. We zijn het echt niet meer gewend. Ik denk als we dadelijk weer naar Europa gaan, dat we echt moeten afkicken. Guys, check deze bus. Die is dus helemaal scheef. De achterkant staat veel meer naar rechts. Hey, polo Nancy, dat is jouw polo voor je. Een polo in Afrika. Het dorpje waar we nu doorheen rijden heet Kwekwe. If you move, it's always following you because yeah, it's probably because of the food. Hij heeft woordjes gedaan. Nee, dat zeg je dankjewel. Hij wil meer, zegt hij. Hij zei dankjewel. Dankjewel, zeg. Dat is een spotted bush snake. Dat is een boomslang. Dat is de black mamba, jongens. Yes. En die is heel giftig. So if it spits into your eyes, you become blind for life. But if it's better, what you can do is try to wash your eyes with lots of water or fresh milk. Southern African python. Python. Welcome to Jurassic Park. We zijn wachting. We are a bit over mijn angst van slangen. Oh my goodness. Hoe weet je dat hij niet wurgt? Here is our guy. How do you feel? You're getting the massage, the coolness. Yeah, you can feel him. So I think you can feel the muscle as you're holding. Strong. He's strong because he's a constrictor. Where is that? Als je een tijdje vast hebt. It's a bit scary in the beginning, but first time. If you keep holding him, the phobia just goes away. Yeah.
Dat is heel mooi. Dit is niet ziek, hè? Oké, I'm done. No, Nancy. Have you taken Nancy, hold it. It's doing nothing. It's okay. Het is echt, Nancy, goed, laat hem gaan. Wow. Laat hem gaan. Zet je eroverheen. Dit is goed. Okay. Een zebra toetje. Ik laat jullie zo zien waar wij slapen, maar eerst hebben we al een eerste animal ontdekt. Dit is een zebra zwart met witte strepen in plaats van wit met zwarte strepen. Oké, hier kom je dus binnen. Dan zit hier ons prinsesje te kleuren. Hier ligt Lea, papa, mama, Nikki. Even halen, Sukuluki. Jongens, ik hoor je niet. Normaal gesproken is hier dus heel veel water. Alleen wat met de droogte is dat nu dus niet meer. Ja, wat gaan jullie doen? Papa. Wat zeg jij? Papa. Ja? You understand? Wil je starten, Nick? Wie gaat eerst? Nicky. Ja, Nicky, go. Ja? Goed zo, jongen. Ja, dat snap ik. Wat snap je? Ja, want de paard is zo dik. Ja, dan moet je de benen uit elkaar een beetje, hè? Ja. Maar wel een mooie paard. Wat? Heel erg leuk. Mama. Ja, schat. Vond je het leuk? Paardje is echt lief. Ja, hè. Hoi, paardje. Dankjewel. Dankjewel. Ja, dit is echt super leuk. Ja, super leuk. Hoe vind je het, Lea? Ja? Prinses Lea.
know what to do. Papa, waar ga je heen? Doei. Nee, ik was vragen. You wanted to visit the lions. Dan kreeg papa ook een tour. Schatje. Goedemorgen. Even een korte uitleg wat we aan het doen zijn. We hebben nu 3 leeuwen die hier om de auto heen lopen. En die zijn uit hun verblijf losgelaten. En het behoort tot het programma dat ze de leeuwen die ze hier opgevangen hebben, dat ze die weer in het wild kunnen uitlaten. Dus het is een speciaal programma voor leeuwen. En vandaag gaan we mee. Om te kijken of deze, het zijn 2 mannetjes, jonge mannetjes en een meisje, of die al goed kunnen jagen, zodat zij binnenkort ook vrij kunnen gelaten worden in de vrije natuur. Ik ben een gentleman walking there, his name is Tupani. And for other gentlemen behind the bushes, very camouflage, very well, pleasure. Kom aan, Lupani, kom! Luister naar wel, hè? Alsof het hondjes zijn, worden ze gewoon geroepen, dus ze hebben gewoon naam. En ze zijn ongeveer 200 meter verder weg. En ze zijn vooral aan het ontdekken. Dat kan niet. Maar nu komen ze eraan gerend. Die giraf die staat daar mooi. To sleep. Lala means to sleep, that's Ndebele word which means sleep. Eshona? No, Ndebele. Oh. Lala. Lala. Tired already? It's too early, my friend. Let's go. He's coming. It's going, it's going, it's going. Ah, yeah.
grote boogjes. Het is wel mooi dat. Maar ja.